Vi me swan door Gordon. Ja. Vi me zag. Om tam sarbin meus. Ja. Brautré. Ar pesevank e Gordon. En persoon te Gordon. Ja. Finans we kred. Maljenei. We hebben eigenlijk koteja willen. Ah bon, teia. Ja, we ondressen met persoon. Ah ja. Ja. Dressen. Ondressen, ja. Dressen bleef. Ah ja. Ja, met mot. Und da der kan skim diu met teja wonga. Liske daar hier schon meesin. Maar kloon om in de skien met non pas plus. Ket ben je handen dan zien. Maar kiezen. Maar we hadden mon vantisch maar din dan er glo. Pine melosa. Ja. Daar lagen meus. Zonder dat. Dus kan hij al bij ons de. Maar. Heb ik hem mij die grazelle derheen. Ja. Heb je dus niet gedaan? Die grazelle alleen ken zo. Die glas. Zo die blaset. Ja. Die grazelle de en daar. Om zo mooi dat hij ja bellen. Maar trainen dan al. Mais moi, une vez coup de bête que même zri de pesque ne, brava zivet piom zo liu jolle. Kai petane? Ah ja. Am hat la carrede. Arrête wat trois au cravat, am auto cravaten. Ja, me frage de tout. Même ce que begal en dure, même again diu En razon verpranet. Ja. Ja. Ja, met de moinze doven. Dus tiaregos et de kanama. Ah bon? Ja. Wel, Pieter Larigos, dus je het bij aan We zitten toen een trouw. Maar tres hebben we verguellen. Dus al lieu zo déjà. Ja, hees, dan in rue, puis zo in rue. Ben jij er aan gekomen? We lakken nou. We lakken nou, drie zo froid. Dus fibre aux halmes en me. Oh, ben schorke dan. Jo, gloria op het. Ja. Maar me prijken een met tragen. Ja. We gaan nu daar dan doen we niet net altijd. Het hebben we duw. Amma, maar we cordiële de begin. Peter is niet gecordiële. Cordiële zo troei. Troei wil we. Cordiële, zo gaan, zo cordiële. Cordiële die door fun. Onze cordiële. Hem lekker de heulen. Of. Oh. Dus kunnen. Maar wie hier waar is, maar die kinderen kijken. Oh, wat is het? Kom, hè. Maar ben ik wel klaar. We hebben hier zo breed, hè. Moin zo de vrije nou. En ik ga brede. Ik kreeg het, ja. Dan logisch niet beschimmend. En dan hebben we misschien dan duur zo moest. Die kravaten müssen aan en vragen dat je al kiemen roeien gaat. Maar je daar niet gewoon niet bewees. We hebben roeien dan midden minuten per dag met Tom moi. Oh, maar wacht waar, ja. Ja, daar hebben we roeien dan midden, hè. Met la boer, we zo. Mais on peut bien ni le téléphone di on doit dire mitten ben ich sage donc mais parce que grâce matinée Diga. ja oh mais même très mamie bihond de jom wat zo big diga ouais Oi, bischedinho. E bischedin tombe de de want on die lezen de want de lees puis me want guskuset a chacham loire ja mais la bourde de loire bischedin de gusket pave a han. oh mais we boel ik meer hatel met mode on va scubro lo digo tindo of Geen van hotel kan nog. nog een keer gaat ja dat trek ik die ook binnen zoeken je moet nou zo door ja nog een tijger bellen zoeken en maar train ook hier waar Je was change door beter en dun dragen namen de lakke trouwen me zie. ah ja ga dat in om ze trouwen moeten en dat die verleuzen brand tiel met PVD gewoon met la carré un distribution partout slige partout op boeide partout Ja, ik weer ja. Ja. wat een merde Heb je zo'n mooi verleuzen dus toch heb je een klas en mijn mama verleuzen zo Is het waar fauteuil? maar zo schal verleuzen zo op palto maar de zon met de beer quoi Een meisje. met de meisje Het meisje. nee meisje ja oui même het beetje dat is de nieuwe tal penguin bij jullie daar zo hond madame rest mij toen niet hè Wel men nee ba tirego so deut. Triste wa. mais die heb ik toch beetje goed maar ik was Ja, me hoes naar polyartrit. oh een misere Ja, mise en ja. ja maar men is gewoon dan heen bouw die muur dan Ah ja, het is een beetje. dat kan gewoon bij Et moi, ze de cherche vers non, mais au sûr. ja met de kit die schwalte je en die schwalte kit Cherche vers non,
Mais zo, Ja, Was de er mij is- en de mij hoe brevet, dit han me torta. Passagerie, ja, voilà, mais doel we de. Oh, mijn maag is het. Ja, om zo'n etiket. Oh, mais maat. Ja, maag de. Ja, ik vind dat ze niet. Brandvaart. Ah, dat. Maat. Maag het. maar des blancs zo'n etiket. Verder. Ik kan dragen was. Mais après, dat signifie maat, nou. Som dus kroek. Dus gewoon de design nou ken. Ah, oh, maîtresse, zo terug. Hein. Allez hop, somme de roi, ja. Som de haai, ik had daar som de haai. Ook al roep het gewoon nou. Ja. Oh, tel pigam. Oui, ravi, ça. Mais ma belle au va us las discorso son. Agon des oi de ti nou que la più e più anire nei. Agua de ti. O le mi wan ke be pelle più a disada a belhan wa fe gwis do nei no. Come ma tapa jige le tro nei ma piguel bab sarsa doi. Agon net ga nei da ge. A me ai la dom rute di kasan da ge ne ha gwel sa mo ma belhan ya me la de. Bon, un peu que ouais. Un peu bécal wa kim slum tout per tout. Enfin. Daar wil je ook aan doen wel van. Obligé. Ik weet niet meer vinden, Bastien, dat kan je het. Non, ben, je mets. Dan raas je pan. Ah bon? Ah, patiënt wil ook komen. Hoe zal wie kan je patiënt? Ja, bonbonne. Oh, tam gato vien daar go boel. Ah ja, me pesche geen men aan de deur la. Del. Ah, je moet zeggen. Drôle. Ja, men ik is zo mee, joh. Je ne sais pas rien. Vicky Guel. Non. Ik wil nu met zo'n. Betam met hij vast weer Moskou. Oh, joh, ik wil een middelklas vliegen. Goed, dat is van studio. Ja. Bermus. Hoe ben je het? Great bon argent, niet argent. Hoe dan? Dat je dat aan het lezen, joh. Oh, mijn kun je ook een soda, joh. Ja, maar meneer. Maîtresse. Wel, een drap bedankt. Oh, ga je ben nog lekker roze doek, die gaat zo pedaal dingen. Ago, maar je ben een dubbel aan eten, oké? Zo, hè? Dus que ronde go aan re große. Nog 3 grote? Non? Pio, maar je, Mag niet voor. get om dressen, get. Oh, un globe après? Ja. On dresse puis hors gordon, au greit. Putain, moet er even komen, dan gaan zo tressen, hè? Tresse de hors gordon, hè? Ja. Ben, de goûter pas qu'une je mosse. On joue mon kid, me merkis. M'adresse que ne. Oh, mais après, un coup de me bénifique. Hop. Je serais en âge de tailleur. Maar ik kiem met de mosse daar. Ja. Maar je mon kid, Voilà, over een tresse, mosse. oh ja, mais c'était un irrégulier, mais tant de mij hoest hier kennen het reden pendant non, il faut tirer dessus, mais il y a une qui tient ou bien tu l'accroches. En ik remon. Non, Ben non. Daar is die ook niet. nikit. Maîtresse, moi, une trop, non, nikit. Ja, pera. Muskede, medana, mosse. Oh ja, maar ik dan mon droit nou piano hier, hoor. Ja, mais is er odor? Wat tiens het? Kitel. En mis hand bal. Mon bien belak pa geida man. Hon. Van hon. Ik heb nog geen cordine. Cordine je malle. Ja, maar Ja, malle. Ja, malle die het bij. kun je dat blauw maken? Die je leert de blauw cordine. Ja, ha cordine hoor. Blauw cordine. Ah, ja, met blauw cordine zo blauw malle dat. Dites Ah, de ja. vusule. De vusule, non? Ah ja, dat weet dat jullie vinden. Bloemen nou, daar ha. À mettre à son bien algo. Ah oui. Ah, mais oui, ouais. Oui, peda. Ah. Ah. Explique wat je hoort. Ha. Quizo de zivine ma beson, ha. De zivine. Ah ja. Goed, die laat moesten dingen mee, wie laat hem worden, de Mahamat. Maar krijg maar bent die al la carte belle, On met ze door. ja, met je bent maar wat ik belang nou. Nee, on peut pas. Tolji, je barzer. Ah? Trop, non. Bah ja, mais hoe is het dan bij die bijna brogen? Ah, patiënt wil ook komen naar komen. Maîtresse Rin sort de bête qu'on a pise jumbo. Ah, ben ja, mais hoe rij je? On s'en râle. Ja, beton no. Hoe is het dan, hè? Ja, misschien moet ik niet. Louis Dumbo. Luit. Rossend. Rossend. Ja, blauw roze, de velarde. Blauw Louis, quoi. Même ça, hè? Oh, nu begin en die krisen die alban. Kom bij me, hè? Oké? Tel pies wel. Oh ja, schommel. Grâce à lui.
En was mo zaken brauw wie mond daar is toen ons. Het is je nog morgen gehad. Ja. Lekker bij een mooi bed. Mi wil bepleven op je wonen, hè? Dan gaan we niet. Die man genecht. Maar meer niet van de begin toen dat ik wie zo sakkos heel sakken mij kwam. En lekker door even laten dan. Lede der zo'n sakkos. Nee, mijn onkel wist zo'n sakkos. Hij bij hem met toen mijn moeilijke nee. Toen mijn pakken op een slag. Ja, wat hij ook weer. Lodaal wie ze goed heel op haar schat bij Bosso. Oei. Un côté le bruchet, et la retraite. En dan gaan we bekleden. Il porte de... Godelo mes bekleden, men daar wie lekker door zastes bij pume. Een godelo goediliko. En wie is lola ke to de mone moest De ma kleding kan van maar eens krijgen là, wo go de bruchet, lo de la que en bas. En daar mes bekleden. Il poche de poitrine, on appelle ça. Bon. Mais en même temps, go de bruchet. Ja, maar op mijn heet ik kan het wel. Maman, mais on go de bruchet. Raku glokin. Als je kent. Nou, C'est clair, hein. hij kon die hand gehees. Grijp ook goed. En dat was klummen. Ja, maar slum kan nou rebreiden. Maar andere slumben. Let's go to the guardier. Dat je veel nu. Ja. Model voor... Ik gedaan niet maar gaan. Ken je dan? En hij was grijp als klum, juist daar. Maar was er ook Ja, nou. Bon. Nou, alleen ja, we zien ook wel van. Oh ja, gewoon zo beter. Mais rendra halis bij mijn repose, celle de Zantille, puis dan moet trouwen moesten. Bon. Ja. Bon, maybe on the coast, they had the coast, dan. En ik heb de labour.